Let's play pretend, go have a night on the town. Just lighten up, put on a smile. We live it up, just let me know if you're down, down. Hey, I'm jumping in, I dropped the pin, I'm on the way. Might not get there right on time, I'm never late. No. At the party, I just came to show my face. Now it's time to hit the road and get away. Hey, over me, take you for a ride. Hey, just come and see. Take a look inside, yeah, it's all you need. It's gonna be the vibe, cruising through the sky, yeah, we feeling alright. Take a leap, and throw a little smile, jumping in the seat. We gon' be here for a while, yeah, it's all you need. It's gonna be the vibe, cruising through the sky when I take you for a ride. Hey, oh, hey, oh. We zijn nu in Orocchio, een soort western-dorpje in Huelva. En het is echt heel leuk hier. Het is heel rustig vandaag. Het is natuurlijk winter, dus het is, er zijn weinig toeristen. Maar het ziet er wel echt heel leuk uit, toch Jess? Ja, ik vind het echt een hele leuke plek. Verrassend, een aanrader. Zeker. Nou, Alsof ik een tourguide ben. ja, Jongens, nu volg mij maar. nu jongens. moet je wel gaan. Nu moet je wel gaan. Als Jess het zegt, dan is het echt leuk. Echt verrassend. Ja. Ah, kijk, het is wel echt heel leuk. Zoals je ziet ligt er geen asfalt. Het is allemaal nog zand. Het is heel authentiek, doet het aan. We zagen natuurlijk een paar paarden voorbij rijden. En een lekker zonnetje erbij. Dus wat wil je nog meer? Dus we zijn vandaag een turbo tour aan het doen door Huelva. Een paar strandjes bezocht. Om een beetje gevoel te krijgen bij de provincie. Maar het valt goed. Magnifico, magnifico, magnifico. We gaan straks door naar Sevilla. Daar hadden we een hotel geboekt, die is net gecanceld. Dus we hebben nog een beetje stress om een hotelletje te vinden. Nee, Maar wij hebben nog geen stress. dat komt wel goed, hoor ik net. Dus we gaan Er het zijn zien. heel veel hotelletjes, dat komt wel goed. Dat komt wel goed. Jess is helemaal door het dol, hoor, op dit plaatsje. Dus Ja, ik dacht echt, oh, we plannen onze dag er veel te vol door dit ook nog even te doen voordat we naar Sevilla gaan. Maar ik had dit echt niet willen missen. Er zijn gewoon flamingo's. Jumping in the seat. We gon' be here for a while, yeah, it's all you need. It's gon' be the vibe, cruising through the sky when I take you for a ride. Hey, oh, hey, oh. Hey, oh, hey, oh, hey. Hey, oh, hey, oh, hey. Yeah, oh yeah. Cruising through the sky when I take you for a ride. Hey, straight up, we gon' see you later. Turn this two-door coupe to an elevator. Fly, go ahead, wave to the haters. I ain't seen them in a while, they must be off the radar. Hey, jumping through the nou, window. voor 10 euro per dag staat hij prima, toch? Heb je zin om weer een half uur te lopen met alle spullen? Ja, nu scheelt het wel zomaar 80 euro. Take you for a ride, hey, just come and see. Take a look inside, yeah, it's all you need. This gon' be the vibe, cruising through the sky, yeah, we feeling alright. Take a leap, and throw a little smile, jumping in the seat. We gon' be here for a while, yeah, it's all you need. This gon' be the vibe, cruising through the sky when I take you for a ride. Hey, oh, hey, oh. Lekker hoor, tapas eten in Sevilla. Ja, heel lekker. Wat heb je besteld? Ja, weet ik niet. We laten ons verrassen. Deze is echt heel goed. We hebben hem een beetje aan laten smeren door de ober, Ja, maar hij is wel goed. hij is wel echt echt goed. Geen vis besteld, dan krijg je octopus. Octopus salade. Ik heb eigenlijk geen idee wat we nou aan het eten zijn. Ik ook Jij? niet. Alles whisky stijl. Whisky stijl. Nee, maar het is echt super lekker. Ja. We've been stuck in overdrive, tired of the sleepless nights. I don't know where I would be without you, without you. Racing through the busy weeks, no wonder we can hardly breathe. I don't ever wanna be without you, without you. Feels like we're just getting started. I don't even know where we're going. I don't mind as long as I'm with you. Golden days on the horizon.
gegeten vandaag. Mork. 2 koffie voor Mork. Nog zijn we vertrokken uit Sevilla. 3 dagen daar rondgelopen, hele zere voeten ervan, maar het was weer echt fantastisch. Ik vind het zo'n leuke stad. En nu zijn we weer verder gereden, een uurtje. Want we hebben morgen weer een bezichtiging. Wat zie je, Jens? Ja, taalles denk ik. Oh, nou. Ja. Nou, we lopen zo langs de taalles. Hoe grappig is dat? Kijk, we hebben het er net over op het terrasje. Hier is taalles. Ja. Hier hebben we de vorige keer gestaan om een huis te bezichtigen, maar die bleek weg te zijn, dachten we. Totdat we van de week gingen kijken, stond hij toch nog te koop. Dus we hebben gelijk een afspraak gemaakt. En dan gaan we morgen even kijken. We zijn nu dus in een dorpje iets verderop, op een kwartiertje van het huis wat we gaan bezichtigen. En we zijn net hier bij de supermarkt geweest, bij de Dia. Echt super vriendelijk hier. En lekker een kop koffie gedronken voor €1,20 op een terrasje. En het voelt heel goed hier zo. Het is ook nog eens lekker weer, dat helpt ook natuurlijk. Hier staan we weer op de plek waar we morgen een huis gaan bezichtigen. Een paar weken geleden stonden we weer ook. Alleen toen zat dit hek dicht. Die is nu open, maar we durven eigenlijk niet door te lopen, want het is gewoon privé-eigendom. Ik ga wel even de drone in de lucht laten om te kijken hoe het van bovenaf eruit ziet. En straks slapen we hier in een hotelletje 5 minuten verderop in een heel leuk dorpje. Dus dat gaan we straks even verkennen. It's true, there's things these photographs don't show. When she took my hand, dreaming as we ran, we used the stars in the sky as our map, singing, ooh, if you'll be mine, then ooh, daar staan we weer. Een nieuwe dag, maar weer op dezelfde plek waar we gisteren stonden. Nu wachten we op de Makelaar. makelaar of de verkoper van het huis. Oh, daar komt hij. Hij komt eraan hoor ik net, dus we gaan het zien. And we were singing, ooh, if you'll be mine, then ooh, we will climb, 'cause we belong here with the great Tetons. We hebben net afgesproken trouwens, dat als we het huis hebben gekocht, gaan wij daar paragliden. Wie bedoel je met wij? Ja, jij en ik. Oh. We zijn weer terug in Almeria. En het goede nieuws is dat we niet gaan paragliden. Maar het minder goede nieuws is dat het huis het helaas niet is geworden. We waren na de bezichtiging wel echt heel enthousiast. Het was een fantastisch mooie plek. Het huis stelde niet heel veel voor, maar het budget gaf nog wel mogelijkheden om er echt wat van te gaan maken. Het huis stond te koop voor €80.000. Nou, dat is vergeleken met Nederlandse prijs is dat een koopje. 15.000 meter grond zat erbij. En het had echt wel heel veel potentie. We hebben na de bezichtiging gelijk onze advocaat ingeschakeld. Je hebt ook wel echt een advocaat nodig in Spanje, want die moet dingen uitzoeken of dat er geen erfgenamen zijn, of dat er niet nog schulden op het huis zitten. Maar ook of dat de licenties allemaal op orde zijn. En het zag er in eerste instantie goed uit. Dus we waren eigenlijk in de veronderstelling dat we dit huis zouden gaan kopen. Tot nog één puntje, en dat was een licentie van bewoonbaarheid. Een licencia de ocupación in het Spaans, als ik het goed uitspreek. En die licentie die heb je nodig, eigenlijk voor 3 redenen. De eerste reden is dat je, als je een hypotheek nodig hebt, dan zou je die nooit krijgen van de bank zonder die licentie. Nou, in ons geval is dat niet heel belangrijk, maar als we het in de toekomst willen verkopen, dan zou dat wel een probleem kunnen vormen voor de nieuwe kopers. Dus dan uiteindelijk ook voor ons. Het tweede puntje is dat je nooit een toeristische vergunning zou krijgen zonder die licentie. Dus mocht je appartementen willen maken waar we over na zitten te denken, dan
Ja, dan kan dat niet, krijg je daar geen vergunning voor. En het derde puntje is dat je nooit een aansluiting krijgt op het elektriciteitsnetwerk of op het waternetwerk. Een bijkomend ding was ook nog dat er zat een waterbron, er zitten 3 waterputten. Die bleken legaal te zijn. Maar het is wel goed om nog even door te vragen, want dan blijkt dat je ook een licentie nodig hebt om water ook daadwerkelijk uit de put te halen met een pomp. En die licentie ontbrak. Ja, dat kan zomaar een jaar duren voordat je überhaupt water uit de grond krijgt. Plus dat je de licentie niet hebt om je aan te sluiten op het netwerk. Dus voor ons was dat te onzeker, waarop we in goed overleg met de verkoper hebben besloten om ons terug te trekken. Het was wel even een teleurstelling dat dit huis niet doorging, maar we zijn alweer volop nieuwe plannen aan het maken. We willen ook verder gaan reizen met de caravan om nieuwe regio's te kunnen ontdekken, om nieuwe huizen ook te gaan bezichtigen. Ja, dus ons avontuur is eigenlijk pas net begonnen, maar meer daarover in een nieuwe vlog. Wil je op de hoogte blijven, vergeet dan niet even te abonneren en dan zien we elkaar de volgende keer. Hasta luego!